This is the energy vibration lezing for the 5th sun, moon and rising. Het is de achtste week van het jaar 2018. En jullie vismensen krijgen zoveel geluk in dit jaar. Ongelooflijk, oké? Jullie krijgen echt positief en heel veel geluk in dit jaar, oké? Oké. De nummer 8 komt 3 keer op voor jullie. 3 keer. Het is een geluksweek. Het is the energy of the zon. This is the beginning van juli 2018. Dus het is een jaar met heel veel geld en succes. Oké? Zes van Pentacles. This is the energy vibration dat je gaat even je jaar begint met. Niet voor de vierde mensen. Vierde mensen krijgen de energie van de zon. De mensen die zijn 26 februari tot en met 19 maart. Je krijgt al de energie van help. Heel veel support kom in. Heel veel van jullie gaat weglopen van heel veel situaties wat hebben mee te maken met een vuur zijn mensen. Het kan organisatie, maar groot victory en succes komt in voor jou. Oké, dus je gaat weglopen en zet iets tot een eind. Nieuw beginnen komt binnen voor jullie. Is het zoiets als je gaat je rug even terugzetten tegen een situatie en nieuw positive energies gaat binnenkomen voor jullie. Oké? Dus ik ga het even tegen jullie zeggen dat je moet even opletten in this year. Oké, opletten. Positive energies come in. The number 8 energy is the number van infinity. En met 3 keer 8 is dat je financial abundance gaat naar je toe flowen. Op maandag, goed dag, je besloten om weg te lopen van de organisatie. Je hebt echt besloten om een eind te brengen met een organisatie. Dus je gaat daar weglopen van een organisatie. Voor de mensen 18 tot en met 40. Het is een situatie waar liefde voor jou. Je gaat een bepaalde situatie in je leven overwinnen in dit jaar. Dus de jonge mensen, je gaat over alle obstacles overlopen. Je krijgt gewoon hulp om dit te doen. Heel veel mensen, als u heeft een situatie mee te maken met de Prince of Wands. Heel veel mensen hebben een situatie mee te maken met een ram, een leeuw of een boodschap mensen. Je gaat deze situatie overwinnen. Je gaat deze situatie overwinnen. En daar krijg je echt goede nieuws. En wat zegt de kaart? Het zegt, in the battle for the 5 armies, the tide turns against the army of the Orisi. So you are going to win this battle, this war, whatever that is going on against you or that has taken place. Then you have the energy of the 10 of swords in reverse on Friday. And there is going to be a huge celebration coming up. And this is going to be extremely positive. A huge celebration that is coming up. And this is going to be positive, okay? A lot of news are going to be coming in. This can be news from letting you know that a situation is over. And help is going to be coming in for you. Then you have the energy of the 2 of Pentacles and the 2 of your emotion that is working for you. And then you have the energy of the devil and
the devil in reverse. So this is good. So for de mensen dat heeft een situatie dat mee te maken met een ram, of een leien of een boodschap aan mensen, maar meestal van deze situatie dat speelt is met een ram, omdat de dove komt hier 2 keer op. Dat betekent het is een ram. Heel veel mensen lezen de kaarten en dat is het. Er zijn heel veel mensen die realiseren niet dat de signs, de zodiac teken voor de ram en de steenbok is dicht bij elkaar of similar of voorgelijk met elkaar. Maar het probleem is dat de steenbok mensen hebben een gaten erover en een vis. Fem, die draagt 2 energy vibration en dat snappen heel veel mensen niet. En hier zie je dat uitspelen, omdat het laat je even weten voor de mensen die had een situatie met een ram persoon. En deze situatie ging voor een heel lange tijd. Je gaat even hier realiseren dat nou deze reign is over voor deze persoon. Het is echt over. Deze reign voor deze persoon is echt over. Deze reign voor deze persoon is echt over. Je krijgt informatie om te weten dat wat de obstakels en wat obstakels dat je hebt mee te maken, die obstakels dat je hebt mee te maken in je leven. Het is nou tot een eind is gekomen. Okay? Dus this is positive. There is a sense from heel veel van jullie gaat even weglopen van een organisatie. Het is het kan een institutie, het kan dat jullie hebben een situatie waar daar was oneerlijk situatie is gespeeld tegen u en een organisatie. Een zeer oneerlijke situatie dat was gespeeld tegen u en een organisatie. En je gaat even echt achteruit stappen. En je gaat hier weg van. En je gaat best wel de innerlijke krachten even vinden om te doen. Weet je, je gaat even gewoon weglopen van een situatie dat is gebeurd. Okay? Wat ik heb hier voor jullie, dames en heren, is dat meestal van jullie gaat even achterkomen iets. Okay? Ik ga het even zien. Meestal van jullie mannen gaat even achterkomen dat een goede kennis of jezelf, dat je als in je huis was ingebroken en de diefstal is plaatsgenomen en de informatie was gestolen van jou of van een goed vriend van jou. Okay? Ik kan je eigen huis, of ik kan dat het gebeurt met een vrienden. De informatie dat was gestolen, mensen gebruiken de informatie om documents te falsifieren. En dat gaat jullie achterkomen. Dat iemand is either in jouw huis of in een goede vriend huis van jou is echt een goede vriend of misschien is je partner. Dat iemand is in je huis of in de huis van je partner is ingebroken en hebben informatie genomen dat is echt van jou afgenomen, oké? En je gaat even achterkomen dat dit is best wel wat is gebeurd. En ik moet best wel tegen jullie Nederlandse vertellen dat sommige dat die mogelijkheid om je informatie te gestolen is best wel te doen. Oké, omdat mijn huis was ingebroken in 2012. 2012 mijn huis was ingebroken.
En iemand heeft mijn sloten eigenlijk gekopieerd en is in mijn huis is gegaan. En ik heb jaren tot en met nu even proberen om de situatie onder controle, omdat de persoon heeft mijn informatie proberen om te gebruiken. Dat noemen wij in de Verenigd identificatietheft, oké? Ik heb best wel gevraagd om hulp. De mensen zien dat er was geen spraak van inbraak. Er was geen spraak van inbraak betekent dat de deur of de raam was niet open gegaan. En dat is de reden waarom de onderzoek was niet doorgegaan. Maar het kost me bijna mijn leven. Dames en heren, ik ga het even tegen jullie vertellen dat dit gebeurt. En soms weten jullie niet dat het gebeurt. En het is zeer belangrijk dat jullie leren om je privé en je identity even goed te houden en zorgen dat als je komt achter dat je huis is ingebroken, omdat daar zijn mensen, dat is vreselijk. Want wat ik heb meegemaakt, wens ik het niet voor iemand anders. Maar daar zijn mensen die willen je even onderhoud even gaan halen voor niks, gewoon over jaloezie en haat. En de boodschap is dat mensen zal en wil proberen je informatie te gebruiken en je identity te gebruiken. En het is zeer belangrijk omdat zoveel dingen in de wereld nou gebeurt. We hebben zoveel nieuwe mensen dat komen in ons land en dat soort van dingen. We moeten weten waar is je informatie? Waar gebruik je informatie? Ik kan niet tegen jou zeggen dat je moet dit niet doen en dat niet doen. Maar zorg dat je beschermt je informatie. Een van de beste mogelijkheden en beste manier om je informatie om te beschermen is dat de overheid dienst heeft aan postbox. En dat is best wel goed. Omdat de overheid dienst overheid.nl heeft een mailbox en dat is goed om de mailbox aan te vragen. Sommige mensen zullen denken, ja, dat is niet zo safe, omdat wat als, kijk, is de overheid, als iemand in zijn website of de dingen gaan inbreken, dan wil ze best wel weten, maar ze kan daarachter komen wie dat heeft gedaan. Ik weet niet of een organisatie in Nederland momenteel, omdat ik zit in de Verenigde Staten, om de shit, op te lossen. Want diegene die in mijn huis is ingebroken, heeft mijn informatie misbruik gemaakt van mijn informatie. En daarom ben ik hier, deze situatie op te lossen, oké? Dus, dames en heren, wat ik wil aan jullie laten weten is dat dit gebeurt vaker. Wees voorzichtig als je gaat op een reis. Wat je doet, je moet altijd je paspoort op je hebben. Altijd een identificatie op je hebben. En ik ga jullie één ding leren wat ik heb achtergekomen. Zet nooit een kopie van je rijbewijs of je paspoort in je computer. Niet doen. Want als mensen je informatie vanuit je computer wat is gebeurd bij mij was gewoon vreselijk. Want ik zat aan mijn computer een nacht en iemand heeft gewoon mijn computer uitgelogd. En ik dacht, wat is dit? En ik zat gewoon naar film te kijken, omdat mijn zoon was in Nederland en hij heeft Netflix opgezet voor mij. En voor Netflix is in Nederland gekomen. En hij heeft zijn account aan mijn laptop gezet. En ik zat de film rond 3:30 ochtends om te kijken in de weekend met mijn vriend. En ik zag gewoon dat iemand heeft gewoon mijn computer uitgelogd. Nou hè, zeg hè, ja.
En toen probeer ik de volgende ochtend om uit te zoeken. Ik realiseer dat het komt vanuit Engeland. Toen ik heb de company in Engeland gebeld. De man heeft tegen mij gezegd, haal het van de internet af. Omdat iemand probeert iets slechts om te doen. En ga naar de politie. En in Nederland was daar geen cyberpolitie in die tijd. Dus ik heb dit meegemaakt. Ik wens dit niet voor iemand anders. Wees voorzichtig met waar je gaat, wat je doet met je computer. Omdat daar zijn mensen die willen je informatie gebruiken. En ik hou van jullie. Ik heb het meegemaakt. En dit is bij mij in Nederlands gebeurd. En ik moet deze aan iedereen vertellen dat het is zeer belangrijk om je identity om te beschermen. Omdat we gaan nu in een tijd van mensen proberen om de mensen identificatie om te stelen. En het is zeer belangrijk dat jullie dat weten. Dus voor dit nieuw jaar, voor jullie vismensen, wees voorzichtig wat je doet. Namaste. Tot volgende week.